Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson HS05. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Heb je gemerkt dat je Dyson HS05 vreemde geluiden maakt tijdens het gebruik? Dit kan verschillende oorzaken hebben, zoals ophoping van vuil of een defecte motor. Als je het probleem niet tijdig aanpakt, kan dit leiden tot verdere schade aan je apparaat en mogelijk hogere reparatiekosten. Laten we nu kijken naar wat je nodig hebt voor deze reparatie. Zorg ervoor dat je een schroevendraaier, een doek om het apparaat schoon te maken en eventueel een vervangend onderdeel bij de hand hebt. Om te beginnen met de reparatie moeten we het apparaat veilig openen. Zorg ervoor dat je het apparaat uitschakelt en de stekker uit het stopcontact haalt. Gebruik de schroevendraaier om de schroeven aan de onderkant van het apparaat los te draaien. Wees voorzichtig en zorg ervoor dat je de schroeven op een veilige plaats legt. Zodra je het apparaat hebt geopend, inspecteer je de binnenkant. Kijk goed naar de motor en andere bewegende delen. Vaak is het de motor die de vreemde geluiden veroorzaakt. Als je deze kunt identificeren, moet je deze voorzichtig loskoppelen. Let op de kabels en zorg ervoor dat je ze niet beschadigt tijdens dit proces. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Om de motor te verwijderen, draai je de bevestigingsschroeven los en trek je de motor voorzichtig uit het apparaat. Vergeet niet om ook de kabels los te koppelen. Als je een vervangende motor hebt, plaats je deze nu op dezelfde manier terug. Zorg ervoor dat alle verbindingen stevig zijn en dat je de bevestigingsschroeven weer goed vastdraait. Tot slot, sluit het apparaat weer voorzichtig. Controleer of alles goed vastzit en of er geen losse onderdelen zijn voordat je het weer inschakelt. Zet het apparaat weer aan en luister of het probleem is opgelost. Als het goed is, zouden de vreemde geluiden nu verdwenen moeten zijn. Om toekomstige problemen te voorkomen, is het belangrijk om je Dyson regelmatig schoon te maken en te onderhouden. Zorg ervoor dat er geen vuil of stof ophoopt in de motor of andere delen van het apparaat. Controleer ook regelmatig de kabels en verbindingen. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.